Welkom kijkers bij Goalschool Geldop. Leuk dat je kijkt. Mijn naam is Mike Vieringen en welkom op mijn YouTube kanaal. Vandaag in tip van de week: met de pitstoptechniek scoor je beter. Als ik met leerlingen de baan inga en ik lig ongeveer op 20, 30, 40 meter, dan maken de meeste leerlingen met een sandwich of met een pitchmatch eigenlijk een beetje een klein swingetje. Een relatief grote slag. Met risico's. Ik durf te zeggen, als je de swing heel groot maakt, krijg je meer variabelen. Als ik een beginner een putter in zijn hand geef en ik zeg put die bal eens naar de hole, die beweging is zo klein, dan gaat eigenlijk meteen vanaf het begin al best redelijk. Maar als ik die beginner een ijzeren 7 in zijn handen geef en ik laat hem een swingbeweging maken, dan zal hij meteen moeite krijgen om die bal goed te raken. En dat heeft puur te maken met hoe groter de beweging, hoe meer variabelen. Dus als je de beweging klein kunt houden, zou ik zeggen, hou hem klein. Ik vind een schot op 20, 30, 40 en 50 meter, zou mijn voorkeur zijn, meer een wat kleiner slagje en niet de grote swing. Ik snap, als je de sandwich pakt of die lob wedge en je maakt een volledige slag, dat een hele mooie hoge bal krijgt, maar daar zitten wel wat risico's aan. Als ik mijn polsenknik hier achterin breng, dan krijg ik variabelen in het slagvlak. Ik moet namelijk, als ik die polsknik erin breng, moet ik het clubblad in dit gedeelte moet ik opendraaien. Clubblad opendraaien zal ook weer teruggedraaid moeten worden. Dus je krijgt, als je je pols knikt, krijg je meer variabelen in clubblad open of dicht. Als ik mijn polsen knik en ik ontknik ze te vroeg en mijn handen zullen fractioneel achter de bal zitten, krijg ik weer variatie in loft. Dus mensen die knikken, hebben variatie in hun loft. En dat bepaalt weer de hoogte en alles wat hij in hoogte doet, ja, dat is weer indirect de lengte. Dus je krijgt ook weer variabele lengtes. Dus als je die polsknik eruit zou kunnen halen, heb je minder variabelen in het clubblad open of dicht. En minder in de hoek, de verandering van de loft van de club. Dus als we nou eens het volgende zouden doen. Maak eens een pitchslag waarbij je de polsen strak houdt in de backswing. Laten we afspreken horizontaal in de backswing. En dan probeer ik eigenlijk spiegelbeeld voor weer te stoppen, waarbij de club, de armen, gezicht, borst en buik, alles wijst uiteindelijk naar mijn doel. Dus op het moment dat ik de bal raak, ga ik proberen die bal zo lang mogelijk te begeleiden. Maar ik stop voor op horizontale hoogte. De pitch stop techniek. 20 meter, dan pak ik graag de sandwich voor en dan maak ik een rustige pitchslag van 20 meter met strakke polsen. Mooie rustige pitchslag, ligt 2-3 meter van de vlag af, die 20 meter dus. Omdat ik weet, die 20 meter, als ik een rustige pitchslag maak, dan ligt die ongeveer op die 20 meter. Stel nu voor, ik ga naar achteren, ik ga naar 30 meter. Dan zou ik zeggen, probeer het nog steeds met die sandwich, maar speel hem nou eens niet op 50% van je maximale swingsnelheid, maar probeer hem eens meer op 75-80%. Dus ik hou dezelfde club, ik maak dezelfde beweging. Alleen ik doe hem wat feller onderin. Niet in de backswing, dus we gaan de backswing niet groter maken, maar naar de bal toe. Ik doe hem wat feller. Hey, hij is nu 10 meter weer verder. Stel voor, ik lig nou niet op 30, maar we gaan nou naar 40. Dan zou ik zeggen, pak dan de pitching wedge. Als je het kunt oplossen met de clubkeuze, zou ik zeggen, pak een andere club. Vervolgens zou ik dan die pitch stoptechniek nog steeds willen kijken. Kan ik dat halen met de pitching wedge? Waarschijnlijk zul je dan zelfs een rustige pitchslag kunnen maken op 40 meter met die pitching wedge. En misschien ben jij nog zelfs wel zo'n speler die op 50 meter met de pitching wedge wat feller, maar dan ook nog steeds die snelheid, die lengte kunt halen van 50 meter. Tuurlijk, je moet wel wat green hebben om mee te werken. Maar ik denk met die kleine, compacte pitchslag, zonder polsen achter, zonder polsen voor, dat ik veel meer controle ga krijgen over de lengte en uiteindelijk waarschijnlijk ook nog over de richting. Dus ben jij zo'n speler die het moeilijk vindt om op 20, 30, 40 en 50 meter te bepalen wat moet ik nou precies doen, welke club moet ik pakken, dan zou ik zeggen ga met die sandwich en die pitchmatch aan de gang en ga kijken met die strakke polsen hoeveel lengte sla ik. Als ik op 50% en op 80% sla,
Dat zijn nou net die afstanden die die toerspeler zeker op de green tot stilstand krijgt. Hey, succes met oefenen. Vond je het een goede tip? Zou ik het enorm waarderen als je het een duimpje geeft. En wij zien en spreken elkaar weer volgende week.